Monique Smit, de zingende blonde spruit van de Volendamse familie, heeft haar Instagram-volgers deze week goed getrakteerd. Met een trotse post laat Monique zien dat ze maar liefst 9 kilo kwijt is en dat de resultaten niet onopgemerkt blijven. In een post waarin ze haar kleding toont, die nu ineens te groot is, maakt Monique duidelijk dat ze haar oude figuur terug heeft. De 35-jarige Monique schrijft enthousiast: het zit erop. 9 kilo minder. Met de nadruk op haar nieuwe look, deelt ze dat ze sinds juni hard gewerkt heeft om terug te keren naar haar pre-babygewicht. Na drie kids bleef er telkens drie kilo aan plakken, en die was ik zat onthult ze zonder schroom. Met haar inzet heeft ze zich door een behoorlijke transformatie gewerkt. Niet alleen vertelt ze haar verhaal, ze geeft volgers ook de kans om de resultaten uitgebreid te bekijken. In een outfit die haar veel te groot is geworden, showt Monique dat ze het roer om heeft gegooid en of haar volgers dat waarderen, geen twijfel mogelijk. Met haar nieuwe figuur en stralende zelfvertrouwen lijkt Monique haar volgers te inspireren en te vermaken. Er lijkt overigens nog altijd geen sprake te zijn van een hechte band tussen Jan Smit en zijn zus Monique Smit. Laatstgenoemde liet vorig jaar nog weten dat ze niet vaak bij elkaar over de vloer komen en volgens Evert Santegoeds gaat dat ook niet meer gebeuren. Het is al jaren, hè, dat die elkaar niet meer zo heel erg veel opzoeken. Het schijnt alles te maken te hebben met de tijd dat het niet zo goed ging met Jan Smit. Hij zat aardig in de penarie, hij ging ook ergens anders wonen, zei Evert Santegoed eerder in de podcaststrik privé. In die tijd had Jan Smit een huis in Monnikendam, omdat hij overwerkt zou zijn. Monique Smit zou echter andere dingen hebben rondverteld. Jan is er toen achtergekomen dat Monique flink meedeed aan het geroddel over hem, over buitenechtelijke relaties en dat soort dingen, vertelde Evert. Zij heeft ook apjes gestuurd die Jan onder ogen heeft gekregen en daardoor is de sfeer tussen de twee heel erg verziekt geraakt. Dat schijnt niet een twee, drie zomaar goed te komen en dat is treurig.